Dans quelques instants, nous démarrons avec le Frisian Talent Club, la compétition pour les étalons de 3 ans et demi. Je passe la parole à Monsieur Patrick Farrar et l'équipe de Frisian Talent Club. L'équipe comporte bien sûr d'autres personnages dont vous trouverez les noms dans le catalogue. Il y aura également une compétition pour les éleveurs. Donc je répète, vous pouvez vous procurer des écouteurs afin de suivre cette épreuve de sélection en 5 langues. Également, vous pouvez nous suivre à la télévision sur Omroep Friesland. Voilà, on va commencer. 2 chevaux pour la finale de Frisian Talent Cup. Bonjour tout le monde, Bert, merci pour l'introduction de cette Frisian Talent Club. Voilà 2 combinaisons, numéro 1 et 2. Numéro 1, c'est la jument Nova Jade, éleveur l'étable Jade à Fleder. Et la jument numéro 2, Malou von Friesenhof, éleveur D. Elling et Madame Elling à Klutz. Je vous demande de faire la transition en trot.
une transition vers le galop et changement au niveau de FXA. Changer de main. Et au moment voulu, vous faites la transition vers le galop. Au niveau de C, faites un grand cercle. Et ensuite l'allée cavalière. Retournez vers l'allée cavalière. Et je vous demande de faire une transition vers le pas. Et vous êtes arrivé à la fin de votre performance. Et je vous demande de vous positionner afin que le photographe fasse une belle photo. Et je demande aux combinaisons suivantes de venir en piste. Les combinaisons suivantes, c'est Meeltje van der Lutz, éleveur de Boer van der Woude et Heidskip. Et la cavalière, c'est Christina Dijkstra. Et numéro 4, Miss I van der Sprong. Elle est également une fille de Teun. L'éleveur, c'est Elle van Kempen à Rijkenvoort. Et la cavalière, Fleur van Kempen. Vous pouvez commencer en pas. Je vais vous raconter quelque chose par rapport au programme d'aujourd'hui. Il y a 8 combinaisons de juments et ensuite il y a des combinaisons d'étalons et de hongres.
Nous avons eu 180 d'inscriptions et 50 ont été sélectionnés pour les semi-finales. Cette année, c'est la 9e édition. Bien évidemment, nous allons faire de notre mieux de vous communiquer au plus vite après les présentations quels sont les gagnants. La remise de prix aura lieu entre 1h15 et 1h45. Vous pouvez faire la transition vers le trot. Au niveau de A, vous faites un cercle en serpentine. Sur la longue, le côté long, je vous demande de faire une transition vers le pas. Donc transition vers le pas. Changez de main et changez vers la faites la transition vers le trot. Au niveau de A, faites un grand cercle. Ensuite, changez de main en diagonale et faites la transition vers le pas. Changez de main au niveau de H et B. Et au niveau de A, un grand cercle et étirement de l'encolure.
Transition vers le pas et changer de main après l'étirement de l'encolure. Transition vers le pas sur le côté court et transition vers le galop. Et au moment où vous le voulez, vous changez, vous faites la transition vers le galop. Ensuite, vous faites la transition vers l'allée cavalière. Ensuite, transition vers le trot. Et changer de main au niveau de F, X et H. Et ensuite, faire une transition vers le galop en changeant de main. Au niveau de C, faites un grand cercle. Vous pouvez faire une transition vers le trot et une transition vers le pas. Et nous voici à la fin de votre exercice. Merci de votre participation. Vous aussi, je vous demande de vous aligner sur la ligne AC afin qu'il y ait une prise de photo. Et je demande aux deux autres combinaisons suivantes de se présenter à la piste.
Ensuite, la transition de l'étirement de l'encolure vers le pas. Ensuite, changement de main. Et sur le côté court. Sur le côté long, ensuite, élargir le trot. Et ensuite, au moment où vous le souhaitiez, faites la transition sur le galop. Et au niveau de A, un grand cercle. Transition vers le trot. Changer de main sur le diagonal. Et ensuite, changement de main et transition vers un galop. Au niveau de C, un grand cercle. Ensuite, transition vers l'allée cavalière. Et transition vers le trot. Et ensuite, transition vers le pas. Et nous voici à la fin de votre performance. Merci de votre participation. Et nous voici arrivés aux dernières combinaisons.
donc voici arrivé à la dernière combinaison. Numéro 7, Nora, fille de Teun et éleveur Leidecker Witmarsum et le propriétaire H et F van Rossumare Kessel. La cavalière Demi van Huis. Numéro 8, Moike Unique van Rijwij, fille de Tjebbe 500, éleveur et propriétaire I de Vries à Oostvol, cavalier Jelmer Ketelaar. Continuez à faire le pas et je vous souhaite un bon résultat. Je vous demande de faire la transition vers le trot. Au niveau de A, un cercle en serpentine, 3 boucles. Et au niveau du côté long, transition vers le trot, vers le pas. Au niveau de A, un grand cercle. Changer de main en diagonale et transition vers le pas. Changement de main sur la ligne HP. Au niveau de A, un grand cercle et étirement de l'encolure. Ensuite, allée cavalière et après l'étirement de l'encolure, transition vers le pas.
Puis finalement, la transition au moment où vous le souhaitez vers le galop. Et au niveau de A, une fois un grand cercle. Ensuite, la allée cavalière. Puis transition vers le trot. Et au niveau F, la ligne FXH, changement de main. Et sur la main droite, changement vers le galop. Et au niveau de C, une fois un grand cercle. Ensuite, allée cavalière et transition vers le trot. Puis transition vers le pas. Et nous voici arrivés à la fin de votre performance. Merci de votre participation. Positionnez-vous sur la ligne AC afin qu'on puisse prendre une belle photo. Et nous voici arrivés à la fin de cette performance. 8 juments se sont présentés. Et notre jury va se pencher sur leurs prestations. Amber Den Heijen et Jeroen Smit, assisté par Bart Box. Donc vers 13h15, on revient dans la piste, dans la carrière pour vous communiquer les résultats.
Donc continuation à 10 heures avec les Hongres et les Étalons. Et entre-temps, les nouvelles combinaisons peuvent explorer la carrière au pas.
Donc, le jury a demandé à Sabine van der Loenhorst, Fleur van Kempen et Monique Brandsma de se préparer pour la remise de prix en début d'après-midi. He's with this girl, I know. You can't imagine how much he'd love to open up and tell her so. Why is he shy? 'Cause she's too good for just a regular guy. Picture a star, sparkles like a diamond. She's even more beautiful. She's even more beautiful, beautiful than lovers in the sunset kissing. She's even more beautiful. If I told her, oops, I mean if he did, would she listen? The problem is the girl's kinda taken, but her man, he don't treat her right. My friend would never take her for granted. He'd have his arms around her every night. What should he do? I think it's time for him to make a move. And if she was loved the way she really should be, I guess she really would be
hebben zich 8 combinaties geplaatst voor deze finale. En zij hebben dat gedaan. Rebonjour tout le monde, on continue avec les hongres et les étalons. 8 combinaisons. Et aussi, les hongres et étalons vont être jugés par Bart Box, qui fait partie du jury. Vous voyez déjà qu'on a les 2 premières combinaisons à l'intérieur de la piste. Et après, les performances, on viendra vers vous au plus vite possible avec les résultats et la remise de prix qui aura lieu entre 13h15 et 13h45. Misschien moet ik hem aanzetten. À l'intérieur de la piste, on a numéro 9, Melle van het Vierthuis, éleveur Wijnstra à Marsum. Et propriétaire Wijnstra et stal Chardon à Marsum. Cavalière Iris Wijnstra. Et numéro 10, Matti P. van Dulve. Il a été élevé par WPH van Tilburg à Wijk en Aalburg. Et le propriétaire Stoeterij Galloper, Berkel en Roderijs. Cavalière Marijke Boele. Je vous souhaite bon courage. Vous pouvez faire la transition au trot. Et au niveau de A, un cercle en serpentine avec 3 boucles. Donc toutes les combinaisons vont effectuer les mêmes exercices. Et vous présenteront donc le pas, le trot et le galop en différentes formes et en changeant de main à plusieurs reprises. Lange zijde FBM overmaken naar de stap. Lange zijde FBM overgang naar stap. En op de korte zijde bij C weer aandraven. Dus korte zijde C overgang naar draf. En dan FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen, daarbij de draf verruimen. En bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte.
Daarna KXN van hand veranderen, op de diagonaal een overgang naar stap en een enkele stap passen direct weer aandraven. Dus KXN van hand veranderen, op de diagonaal een overgang naar stap en een enkele stap passen direct weer aandraven. HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En bij de A een grote volte en de hals laten strekken. Dus A een grote volte en de hals laten strekken. Daarna vanuit dat halstrekken overgang stap en hoefslag volgen. Dus vanuit dat halstrekken overgang stap en hoefslag volgen. En dan EM van hand veranderen middenstap. Dus vanuit dat halstrekken overgang stap hoefslag volgen. En dan EM van hand veranderen in middenstap. Korte zijde C, weer teugels op maat en aandraven. Dus korte zijde C, teugels op maat en aandraven. En dan lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linkergalop. Dus een overgang naar de linkergalop. En bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. En daarna een hoefslag volgen. Mogen jullie een overgang maken naar de draf. En dan FXH van hand veranderen. Dus FXH van hand veranderen. En dan mogen jullie daarna op de rechterhand voor jezelf een overgang maken naar de rechtergalop. Dus voor jezelf op de rechterhand een overgang naar de rechtergalop. En bij de C een grote volte. Bij de C een grote volte. Daarna hoefslag volgen. En dan mogen jullie een overgang maken naar de draf. En vervolgens ook een overgang naar de stap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie proef. Bedankt voor jullie deelname. Jullie mogen nog even opstellen op de AC-lijn. Voilà la fin de votre exercice. Merci de votre participation. Een mooie foto van jullie maken. En dan mogen de volgende 2 combinaties alvast de baan komen verkennen.
Je demande au prochain cavalier de rentrer en piste. Aansluitend Et- de rubriek maken we direct bekend welke 3 combinaties zich klaar mogen maken voor de prijsuitreiking. Suivant cet exercice, on vous dira tout de suite le résultat. Op te halen bij het secretariaat, bij de bedden in de stallen. Moment de photo. En we hebben alweer de volgende 2 combinaties in de baan. Start Nous sommes nummer 11, arrivés aux 2 op van prochaines de combinaisons op is dans la een piste. Numéro 11, Obervan et Lange Ekers. Éleveur Asch Bakker à Haskeborne. Et propriétaire Asch Bakker Haskeborne. T. de Boer, Sint-Johannesra. En Marco Bakker Haskeborne. Nino M. Cavalier Gerda Nota. Gefokt door Willy Leuleman en Numéro 12, Nino M. van EBH. Éleveur WJ Meuleman, Drochter Opslagen. Propriétaire EBH van Onselen à Ansen. Heel veel succes. Et monté par Marel Hilberts. Mogen jullie overgaan in draf? En bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus A een slangenvolte met 3 bogen. Lange zijde FBN een overgang maken naar de stap. Lange zijde FBN een overgang maken naar de stap. En op korte zijde bij C weer aandraven. Korte zijde C overgang draf. En dan FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen, daarbij de draf verruimen.
Bij de A een grote volte. Dus bij de A een grote volte. Daarna KXM van hand veranderen. En op de diagonaal een overgang naar stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen. Op de diagonaal overgang stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dan HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. En bij de A een grote volte en de hals laten strekken. Dus A een grote volte en de hals laten strekken. En dan vanuit dat halstrekken een overgang naar stap en de hoefslag volgen. Dus vanuit dat halstrekken overgang stap en hoefslag volgen. En dan EM van hand veranderen in middenstap. EM van hand veranderen in middenstap. En op de korte zijde bij C teugels op maat maken en weer aandraven. Dus korte zijde C, teugels op maat en weer aandraven. Lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. Dus voor jezelf overgang linker galop. En daarna bij de A eenmaal een grote volte. Daarna hoefslag volgen. En dan mogen jullie een overgang maken naar de draf. En dan FXH van hand veranderen. Dus FXH van hand veranderen. En dan op de rechterhand voor jezelf een overgang naar de rechtergalop. Bij de C eenmaal een grote volte. Dus bij de C een grote volte. Daarna hoefslag volgen.
we hebben weer 2 nieuwe combinaties in de baan. Et nous accueillons 2 nouvelles combinaisons sur la piste. Numéro 13, Olof van Over den Graaf, éleveur Pedana Beest et propriétaire Janna Kes, localisé à Rantumhuizen. La cavalière est Janna Kes. Et numéro 14, Orion of Sortemozegaard. Le père est Ulbrand, éleveur Stoeterie Sortemozegaard à Gutjaar et propriétaire Age Okkema à Siegerswoude, monté par Fay Bruntink. Donc aussi pour ces combinaisons, les mêmes exercices. Bonne chance. Mogen jullie overgaan in draf. En bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Lange zijde FBM, een overgang maken naar de stap. Dus lange zijde FBM, een overgang maken naar de stap. En op de korte zijde bij het C weer aandraven. Dus korte zijde bij C, overgang naar draf. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Bij de A een grote volte. Bij de A een grote volte. Daarna KXM van hand veranderen. Op de diagonaal overgang stap. En daarna weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen. Op de diagonaal overgang stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dan HB van hand veranderen. Dus HB van hand veranderen. A een grote volte en de hals strekken. Dus bij de A een grote volte en de hals strekken.
arm vanuit het hals trekken en overgang naar stap en hoefslag volgen. Dus vanuit het hals trekken, hoefslag volgen, overgang naar stap. En dan EM van hand veranderen in middenstap. Dus EM van hand veranderen in middenstap. Op de korte zijde bij de C teugels op maat maken en een overgang naar draf. Dus korte zijde C, teugels op maat en een overgang naar draf. Dan lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. En dan mogen jullie daarna voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. En bij de A een grote volte. Dus bij de A eenmaal een grote volte. Daarna de hoefslag volgen. En dan mogen jullie een overgang maken naar de draf. En dan FXH van hand veranderen. Dus een overgang naar draf. FXH van hand veranderen. En dan op de rechterhand voor jezelf een overgang naar de rechtergalop. Voor jezelf een overgang naar de rechtergalop. En bij de C eenmaal een grote volte. Daarna de hoefslag volgen. Als het lijkt alsof niemand naar je kijkt. En dan mogen jullie een overgang maken naar de draf. Als je denkt dat iedereen je soms ontwijkt. Leun op En vervolgens ook een overgang naar de stap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie proef. Bedankt voor jullie deelname. En jullie mogen ook nog even opstellen op de AC-lijn voor een mooie foto van Ingrid. Et voici la fin de cet exercice. Vast de baan inkomen. Et je demande aux prochaines combinaisons d'arriver en piste. Les deux dernières. En inmiddels zijn de laatste twee combinaties van deze rubriek al in de baan. Les deux dernières combinaisons donc. We zullen na afloop van deze rubriek ook voor de winst en ruilen zo spoedig mogelijk bekendmaken. Après cette rubrique, on fera au plus vite afin de vous communiquer les résultats. En die volgt tussen 1:15. Puis la remise de prix entre 13h15 et 13h45. Dan maken ze op willekeurige volgorde bekend. Voor de overige combinaties
combinaties die niet door zijn de protocollen en de rozetten op te halen in de stallen na afloop van Et deze pour oefening. les Rond de 11 uur. combinaisons qui n'auront pas eu un bon résultat, je leur demande ensuite d'aller chercher une rosette à l'administration. L'annonce sera d'ailleurs faite d'une façon aléatoire. En dan stel ik graag de laatste twee combinaties aan jullie voor. Startnummer 15. Nimme Okke, Donc je vous présente numéro 15, Nimme Okke Fianago. Mathies. Fokter AET van Le père est Half. Matisse, fait Van 504. Manen en Éleveur Aardappels uit AJT van Hal vandaag voorgesteld door Corina van der à Beek. Gendringen et le propriétaire van Manen et Thomassen à Ede. Cavalière Corine van den Bunt. Et numéro 16, Olke B. van de Venhoeven. Père Nane 492. Éleveur H. bis à 1. Et le propriétaire MR Zwart et M. Ter Schure basé à Ureterp. La cavalière et Mieke Ter Schure. Bonne chance. Zelfs na die tijd denk ik alleen aan wat ik voel voor jou. Kon ik nog maar bij je Mogen jullie overgaan in draf? kon ik nog maar echt lief. En bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Ik weet nu wat ze daarmee bedoelen. Dus bij de A een slangenvolte met 3 bogen. Was je nog maar even hier, kon ik nog maar even met je praten, zoals we vroeger Lange zijde FBM een overgang maken naar de stap. Dus lange zijde FBM een overgang maken naar de stap. kon ik maar even bij je zijn. Ik moet nog zoveel aan je En op de korte zijde bij C mogen jullie weer aandraven. Dus korte zijde C overgang draf. denk ik alleen aan wat ik voel voor jou. Alles wat ik ooit bezit. FXH van hand veranderen en de draf verruimen. Dus FXH van hand veranderen en daarbij de draf verruimen. Moet nog zoveel aan je vragen. Wat doet het ongelooflijk veel pijn. Zelfs na die tijd is dit gevoel
Bij de A een grote volte. Bij de A een grote volte. Daarna KXM van hand veranderen. En op de diagonaal een overgang naar stap. En na enkele stappassen direct weer aandraven. Dus KXM van hand veranderen. Op de diagonaal overgang stap. Na enkele stappassen direct weer aandraven. HB van hand veranderen. HB van hand veranderen. Bij de A een grote volte en de hals laten strekken. Dus A een grote volte en de hals laten strekken. En dan vanuit dat halsstrekken de hoekslag volgen en een overgang maken naar stap. En dan EM van hand veranderen middenstap. Dus overgang stap en een hoekslag volgen en dan EM van hand veranderen in middenstap. Korte zijde C teugels op maat maken en weer aandraven. Dus korte zijde C, teugels op maat en weer aandraven. En dan lange zijde FBM, de draf verruimen. Dus lange zijde FBM, de draf verruimen. Daarna mogen jullie voor jezelf een overgang maken naar de linker galop. Dus voor jezelf een overgang naar de linker galop. En bij A eenmaal een grote volte. Daarna de hoefslag volgen. Daarna de hoefslag volgen en dan mogen jullie weer een overgang maken naar de draf. En dan FXH van hand veranderen. Dus FXH van hand veranderen. En dan op de rechterhand een overgang naar de rechtergalop. Dus voor jezelf een overgang naar de rechtergalop. En bij de C eenmaal een grote volte. Daarna de hoefslag volgen. En dan mogen jullie weer een overgang maken naar de draf. En vervolgens mogen jullie een overgang maken naar de stap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van jullie verrichting. Bedankt voor jullie deelname. Jullie mogen ook nog even opstellen op de AC-lijn, zodat Ingrid een foto van jullie kan maken. En
En dan gaan nu onze juryleden Bart Baks, Amber den Heijer en Jorik Smit zich beraden over welke 3 combinaties door mogen naar de prijsuitreiking. Deze zal ik dan zo Donc voici la fin de cet exercice. Nos 3 membres de jury vont se pencher sur les résultats. Ce sont Amber den Heijer, Jorik Smit et Bart Baks.